ganzenbord samen en keken nog even tv. Ik zag aan zijn ogen, ik kon hem verleiden en kropen dan in de bedstee. Toen was hij mijn echtgenoot en ook mijn vriendje en minnaar, het was grandioos. Monitor, toetsenbord, floppy en chip, dat is waar hij toen al voor koos. Nog net zijn computertje niet mee naar bed. Al ga ik in mijn blootje staan, hij ziet alleen zijn kloppie gaan. Hij neemt nog net zijn computertje niet mee naar bed. Dat toetsenbord is het enige waar hij op let. Toen kusten en vrijden we samen, we konden het geluk haast niet op. Sinds die computer in huis is gekomen, is onze relatie een flop. Soms dan probeer ik hem nog te verleiden, ons huwelijk dat lijkt wel een schip dat in de golven op het punt staat te zinken. Hij denkt alleen nog aan een chip. Nog